Het is die 28 januari, de dag dat in Nederland de handel in boeken volslijn instwart. Dikke Vriezen haar afslangdoel net helje. En wient op zoek naar de geheimen van Gerry Dantuma op internet. Goeien en welkom bij Bient. Matt Friesland mij betellie onder ontwikkeling van een Vleenveld Eelde. Greensloon en Drenthe die willen dat, maar wat smiet u dat nou op als Friesen? En we gaan verder met de trend do-it-yourself in de muziekindustrie. Juist te zeggen je al een aflevering. Maar hoe zocht de programmeur van het Lowlands Festival ons in deze verrorende muziekwereld? Ik denk dat het een hele interessante tijd is. En ik leid tot een hele hoop verrassingen. En dat het dus niet meer zo is dat alles onderstuurd wordt door een aantal managers bij een grote platenmaatschappij. In dit programma hebben we al verschillende keren zien dat je op internet zo goed als vogelvrij binnen. En op de dag van de privacy gaan we jong een stapje verder. Want hoe makkelijk is het om het privéleven van een bekende Fries via het internetgedrag bleer te lezen? Nou, wij joegen Scheltemijnsma de opdracht om het digitale leven van de Voice-finaliste Gerry Dantuma terug te spitten en de resultaten met u te delen. Nou, verder aan tafel ICT-juriste Marie-José Bondhuis. En bij haar toetsen we of alles wat Schelte doet wel legaal is. Dat is denk ik wel belangrijk. Welkom in de studio. Schelte, ik wil eerst met jou beginnen. Want daar heeft al eventjes aan het spitten geweest maar de informatie die het nou te vinden is op internet. Wat is het voor vrouw? Wat heeft het Oeravoen? Nou, op zich dat ze vrij vol plaatst op het internet. Dus, maar ze plaatst al sinds dat ze bekend is, sinds The Voice. Ja, in september ook ergens. Ja, klopt. Ja. Nou, de shows dat eigenlijk wel goed in wordt, maar ik heel bewust. Dus alle informatie is bewust. Dus ik trouwens wel persoonlijke leuke informatie. Dus dat haar paak en beppen je binnen. Maar nog geen geheime zaken of aparte dingen die nog mooi dierlijk is. Nou, eigenlijk net. Nee, nou ja, het leidt eraan, wat vind je spannend, hè? Dat is wel een beetje de vraag. Zo, ik ken nou al wel als je wie haar ouders binnen, wie haar broers en neven en nichten binnen, mijn wazenprotten of een soort contact heeft. Dus op zich kan ik al een beetje een kijkje in haar leven nemen. Maar ik heb wel het idee dat ze dat op dit moment vrij bewust doet, wat ik mij zie. Dus we kennen al net gag 4, zelfs telefoonnummers. Dat nog net, maar dat komt dus nou. Want er is nou krek het zij 10 miljoen om op Facebook te komen. En wat is nou uitfretten? Live in uitzending? Nou, we praten meestal mij bekend binnen. Ik ben in dit geval als Gerry inlogt. Gerry heeft 2 accounts, een privé-account en een fanpage, zoals het heet. Een fanpage is eigenlijk meer voor sterren die kist liken. Een privé-account die kist vriendjes mee worden. Nou, de vriendjesaccount is voor u eigenlijk een beetje de account. Daar zit waarschijnlijk een privé-informatie op. Wat protomeesken speel je binnen speeltjes, maar ze koppelen ik steeds meer. Dus wat wij hebben maken is een pagina. En dat is Word lid van Omroep Friesland. En hier je hebt zelf al een mooi logo. Die heb ik jatten zoals het dit, want we hebben geen tafstemming gekregen. En we hebben gewoon plaats voor een van Omroep Friesland, zodat Gerry in dit geval een goed gevoel heeft. Ik denk, goh, dit moet wel een goede club zijn. En die wordt vriendjes met haar. En wij hebben voorgesteld, hier een Facebook-knop, dat is een vrij bekende knop. En be the first on your friends to use Omroep Friesland. Dus wat wij proberen is haar enthousiast te maken. Nou, die knop die shot er vrij betrouwbaar uit. Dus wat zie je, dat protomeesken zonder dat ze het terug hebben, klik op die login. Alleen nog het leuke is dat je eigenlijk net zo vol hoeft te doen. Want login, hij helpt de informatie al. Het enige wat dus hoeft te gebeuren, is je hoeft Omroep Friesland te koppelen aan Gerry. Dat doe ik dus nou. Dus ik klik nou op oké, want ik heb vregen of het mocht. En wat dan zo zien is dat er leak al je informatie naar uw kant. Oké, en doggenbedrijven dit echt? Dit doggenbedrijven dus echt. Oké, nou duidelijk. Dook is aan de slag en dan zitten we wat dingetjes hoe haar te wit komen. Spannend. Gerry, dat was mooi. Ja. Hoe is het net maar het dan? Bist wel actief op sociale media. Waarom vind je dit een leuk experiment? Ja, ik vind het wel heel interessant. Omdat ik zie van, ja, hoe vier ik het nou eigenlijk? En wat voor geheim mag hij ze net verklappen wat vandaag op internet zit? Ja, nou ja, vast vier ik weet valt het mij. Maar ja, dat zei ik. Ik weet net hoe vier het natuurlijk maar heeft er ergens een gevoel van, Nou ja, het is wel een beetje, het is wel spannend. Van, ja, wat komt er naar voren? Want je zet er natuurlijk dingen op, maar wat er verder eigenlijk maar gebeurt, ik denk dat heel veel mensen net... Maar hij gaat nou verder. Hij kan dus nou, ik zie was bijvoorbeeld in de geschiedenis al in Sjoen heeft. Dus wat voor websites op? Ja toch? Dat kun je al even vinden. Klopt. Ja. Wat vies daarvan dan? Ja, dat is wel dat.
Nou ja, dat vind ik wel minder, Stel je denk voor, ik. de is al trouwd, maar stel je voor, de was trouwen. Dan zie ik het al je trouwjurken uit. Nou, dan kan hij dat al in de ja, dat is natuurlijk, natuurlijk wel dingen. Ja. Oké, nou, spannend. Mevrouw Bonthuis, ik doe het in het Nederlands. U komt uit Groningen, maar u geeft overal... u geeft ook lezing, maar ook les op universiteit. Want ja, dit is wat hij doet. Dat is, hij zegt tegen ons, we doen van alles, maar mag het ook? En daarom zit u aan tafel. Dit idee wat hij net gelanceerd heeft, vrienden maken met een geheim logo. Wat zegt u ervan? Nou, een geheim logo is het volgens mij niet, niet het logo van hem. Ja, volgens mij geef je je dan uit voor iemand anders met een heel ander doel. Niet om de relatie Omroep Friesland en Gerry Dantema te maken, maar met een ander doel. En dat is niet helemaal de bedoeling. Nee, maar het gebeurt, hè? Het gebeurt nu heel veel. Hij doet trouwens nu helemaal niks. Was er net wat op ziek, Jo? Dat staat al voor mijn neus. Het staat al voor je neus. Nou, dan wacht je nog even. Maar het is heel simpel dus. En bedrijven doen dit. Ja. Mag het wat hij doet? Als je je uitgeeft voor iemand anders, dat mag niet. Nee, je moet wel eerlijk zijn wie je bent. En ook Facebook heeft daar een procedure over. Hè? Als je een account aanmaakt die er anders uitziet dan jijzelf, dan wordt daar toch wel tegen opgetreden. Je mag je niet uitgeven voor een ander dan jezelf. Maar het gebeurt wel. Ja. Want Skelte, dan broekt die methode. Nou, dat wil ik net zeggen, want dat is wel negatief. Maar voor protocollanten broeken we dit om extra informatie te achterhalen. Dus de broekst het wel? Voor klanten wel, ja. We hebben het over privacy. Het is de dag van de privacy. Ja. Wat stelt dat eigenlijk naar voren? Is het een holle frase uiteindelijk? Privacy? Dat hangt er vanaf. Dat is een begrip wat ook mee moet groeien met de maatschappij. En wat we natuurlijk zien is dat vooral door jongeren niet zo heel erg serieus meer wordt genomen. Die kijken daar anders tegenaan dan de generatie waar wij misschien al uitkomen. Ik weet het niet. Maar Gerry, want de bestrieder, net meer die jongeren die er van alles oppakken, maar toch ben je er actief mooi. Ja. Wat vies ervan dat dit gebeuren kan? Ik denk eigenlijk dat ik krijg zoals een pruttenmeester ik er net hier heel bewust van ben. Ik denk er wel een beetje om wat ik erop zet. Ik zet er net alles op, want dat ga ik natuurlijk wel in de gaten van dat net kan. Maar hoe vier het eigenlijk wordt, dat besef je net als je een fotootje plaatsen of iets. Nee. Trommelgeroffel. Wat is er uitkomen? Want dat is nou de zaken vallen. Ik heb bepaalde dingen even op het scherm. Dat kennen de meesten zien. Dat is onder andere de geboorteplaats Rinsema Gekeerst. Geboortedatum 28 december 1983. Aantal foto's die ze plaatsen is 1234. Die hebben we nou ook al hier binnen, al haar foto's. Al haar foto's? De geboorteplaat klopt niet hier trouwens. Nee. Ik heb hem zelf zijn invuld. Verder, ik heb wat ding ik hier staan. Want dan, op die telefoon? Dat is onder andere het e-mailadres ben we achter, dus we kunnen hier nog mailen. Ja. De KAMSON 20 komt naar voren. In elk geval bewijsbaar 2009 dat daar wennen heeft. We vermoeden dat er nou een Van der Ven wennet. En verder getrouwd in september 2009. En zij hebben nog wat oren gegevens. Hebben we nog meer gegevens? Ik vind e-mailadres, telefoon, maar dat is een nummer net een 06, dus dat vind ik dan weer jammer. Maar wel een telefoonnummer. Daar hiest al wat maar in. Je hebt even een mobiel nummertje in weg. Maar hoe het algemeen kun je die ik wel vinden op deze manier. En hoe vier je het nog maar bedrijven? Pakken die dit alle hier extra? Nou, je ziet dat dit wel een manier wordt van marketing die steeds meer toepast wordt. Omdat je wel steeds specifieker op een persoon marketen. En wat we nou kennen is gedrag van Gerry. Dus als Gerry op een bepaald moment op zoek gaat naar geboortekaartjes, dan kunnen wij eigenlijk al concluderen dat er dus iets gaat gebeuren. Waarbij we dus dan... Heeft u dat voelt? Want ik bedoel, dat zo heel het krijgconnectie maken. En nu kunnen we haar wegend volgen als het ware. Maar als ze dan op een gegeven moment op websites komt waar geboortekaartjes maken en zo, kunnen we concluderen dat er wat gebeurt. En wat kist dat dan wel? Nou, dan kist kinderkleding en daar babykleding, maar ik al hier... En al die advertenties, advertenties om maar mensen te stimuleren om leuke dingen voor de baby te krijgen. Ja, maar dit vind ik echt ongelooflijk. Hier schrik ik echt van. Dit denk ik echt van, gatsie, dat wil ik helemaal net, dat mensen dat weten. Want je zit er gewoon... Eigenlijk, door ik de gediend dicht, zodat je dat toesdien, ik wil privacy. Ja. En toch zit je toch de squash team uit te zien.
Ja, nou goed. Dat komt dus in dit geval omdat ze accepteert om vreun van Omroep Friesland. Ja, maar dat zou toch net als het in de computer komen? Nee, maar Is dit nou waarvan u zegt, dit moet anders? Nou, ik vind er wel een heel belangrijk ding in zitten, want dat is ook precies de marketinggedachte. Hè. Het gaat zelfs nog verder. Volgens mij wil Google het zelfs al weten voordat je het zelf weet. En zwangere vrouwen schijnen bijvoorbeeld een sterkere geur te hebben. Dus die weten al bijna eerder dat je zwanger bent dan jijzelf. Nou, dan wordt het helemaal leuk. Maar er zijn 2 dingen belangrijk in juridische opzicht. En dat is dat je altijd voldoende zelf aan de knoppen moet kunnen zitten als het gaat om je privacy. En aan de andere kant moet een bedrijf transparant zijn in wat hij over jou heeft. En die 2 zijn onlosmakelijk met elkaar verbonden, want het een kan niet zonder het ander. Dus je moet als een bedrijf openheid geven in wat je doet. En aan de andere kant moet ik de keuze krijgen of ik daar aan mee wil doen of niet. Maar de sticker die ik op de brievenbus plak van geen reclame precies. of wel. Ja, exact. En als je wel doet, dan mag je dus 50% korting accepteren op een broek. Ja, maar dan weet je er in ieder geval van. Is dat helder? Ja, dat is voor u is wel. Maar is dat voor mij als consument helpen? Dat ik steeds op internet bloem mijn vingers van alles al wat mijn reclame heeft. Ik wil gewoon internetten. Nee, ik denk dat het haast net te dwaan is. Nee. Maar goed, voor mij is dat hetzelfde als een Albert Heijn bonuskaart en zulke dingen. Of spaarkaarten bij benzinestations. Daardoor is eigenlijk dezelfde trucjes, maar alleen nog op internet wordt het nog makkelijker en gaat het nog verder. En wat mij betreft is gewoon de discussie, wat doen we met privacy, wat vinden we ervan? Is een geboortedatum, is dat privacy? Is gedrag, hoe je rennen of wat je beziekje, is dat privacy? Maar totdat het aan zo'n saffier is dat stoel op mijn bonuskaart zink is dat ik een heel soort vet eet. Of patat of snoppersgoed. En daar staat het verkepend aan mijn verzekeraar, zorgverzekeraar. En dat ik een hege premie krijg. Ja, maar dat is hoe 2 jaar is dat als saffier was nog zeist. Dat weet ik zeker. Ja. Oh, bah. Ja. Dat wil ik helemaal net. Wat vies je ervan, Gerry? Nee, dat is gewoon toch eng? dingen. Ja, dat komt wel heel dichtbij. Hè? Dan denk ik van ja, wat is dan nog privé inderdaad? Van, ja. Wat heeft nou, ja, dat is een beetje een meneer Cactus vraag, maar wat heeft er nog verleerd? Nou, ik vind het wel interessant bijvoorbeeld van mijn telefoonnummer, want dat is waarschijnlijk het verste nummer. Wat wij staan net in je telefoongids, naam, bewust. Dus Vanwege die bekendheid? Nou ja, dat wie eigenlijk toevallig in het kamer, dat hebben we zo litten en dat wil ik nou extra zo horen, maar dat blijkbaar ken het dus wel, wat ik net wist. Zo crimineel omdroeken dit ik, want als je iemand je haar naam hebt, je hebt een geboortedatum erbij en je hebt maar een of andere orencheck-up en iemand kan zich makkelijk als Gerry voordwaan en je vreegt je zou bankrekeninggegevens op, creditcardgegevens, et cetera. Dus op een of andere manier is dit toch wel iets waar je goed rekening mee moet houden. Want ja, banken vrezen meestal om geboortedatum, waar woont u, postcode, huisnummer. Ja, en die dingen winnen eigenlijk al hier op internet wel te vinden. Zowat alle Nederlandse popconcerten, even heel wat tours en festivals, worden georganiseerd door Mojo-concerts. Bijzonder is dat een Fries om Utens al jarenlang een hele wichtige functie had bij dat bedrijf. Dat is Bertus de Blauw. Hij woont nu in Den Haag en hij is onder andere programmeur van Lowlands en North Sea Jazz. En Douwe Talma die zocht hem op in zijn kantoor in Delft en vroeg hem hoe hij onzocht in de trend om alles zelf te doen. Mojo Concerts. De grote namen achter festivals als Pinkpop, Lowlands en North Sea Jazz. Opnames maatje op kantoor van Mojo is net gebruikelijk, maar voor Omroep Friesland wordt een uitzondering maken. We beginnen dus eerst maar eens even met een rondleiding Trabettes. Het is een oud bankgebouw, is het ooit west, onder gracht, hè? En dan komen we er even verder. Dit is uw bankje, dan mag je altijd even zitten gaan. Dit is uw promotieafdeling. Oké. Dus de mensen die hier zitten, die zorgen dat het bekend is dat er een show is die we doorgaan op een festival. Ook voor een bedrijf als Mojo is de muziek vooruit verhoren. Het is nogal een verschil natuurlijk als je optreedt om die plaatje te promoten of wanneer je zo zegt van ja, mijn inkomen hing het er van nou.
Dus de financiële factor is vele malen heger worden en groter worden. Dus dat heeft natuurlijk consequenties voor u. Dus je stelt met bands en acts en artiesten die spelen wel op alle dingen die je organiseert? Ja, dat is niet wat zeker is, ja. We hebben het drokker, maar de boel zit ik meer onder druk, om het zo maar te zeggen. Wil ik nog een boppetje op mijn kantoortje? Het Friese hart klopt. Nou, dan kom maar even dan. En dit is mijn kantoor. Hier zit ik. En dit is mijn plekje. Zo. Nou, welkom. Hoe zullen ze bij Mojo eens in de DIY-trend in de muziek aan? De kunst van het werk wat wij doen is dat alle ontwikkelingen gewoon heel goed in de gaten hoort. En als je dan merkt dat er een aantal initiatieven plaatsvinden die interessant binnen en waar het publiek in geïnteresseerd is, ja, dat willen wij natuurlijk graag volgen en ondersteunen. Dus festivals zijn natuurlijk dat zijn hele mooie platforms in het voor bands om zich in de kijker te spelen. Dus ik denk, vooral voor bands die correct beginnen, is het gewoon heel belangrijk dat ze daar staan. DIY dus geen concurrentie voor een instituut als Mojo? Nee, ik denk dat juist elkaar kan versterken. Nee, dat is helemaal geen concurrentie. Er is gewoon een levendige muziekbusiness nodig, waar vol in gebeurt. Als dat helemaal verstart is, ja, dat hebben wij natuurlijk, dat is voor u funest. Dat ken niet. Maar je denkt altijd van een concertorganisator, dat is alle keer natuurlijk heel mooi en celebrities, bla bla bla. Maar wij gingen hier gewoon in de keuken met gewoon een stukje bolensmarers, ja? En daar is de koelkast en hier hebben we de koffie uit. Ik denk dat het een hele interessante tijd is. Ik leid tot een hele hoop verrassingen. En dat het dus niet meer zo is dat alles omgestuurd wordt door een aantal managers bij een grote platenmaatschappij. Die zeggen van nou dat bandje, dat gaan we groot maken en dat bandje niet. Maar dat nou toch het publiek zelf dat meer kan bepalen. Ja, het is zo makkelijk. Een hoeken rijden, een goed cape, parkeren en geen lange regen om in te checken. Zowat in onze achtertuin leidt Groningen Airport Eelde. En toch smuitje we Friesen er net een soort gebroek van. De luchthaven kan voorlopig net zelfs bedrippen, of ja, het kit wel zwier. En nevens onderzoeken zal het misschien wel haast neer gebeuren ek. Daarom zoenen Drenthe en Greesland graag willen dat ek Friesland investeert in het Fleenveld. Dadelijk praat ik hierover met onze verste gast Geesje Duursma, zij is bedrijfseconoom. En met Monique Clarisse, zij is manager marketing en sales bij Eelde. Maar voordat we het doen, zetten we eerst even een paar feiten op een ritje. Vlienier waard de landingsbaan van Groningen Airport Eelde verlengd. Maar als doel gruttere vliegtuigen ontvangen en het talbestemmings uitbreiden. Deze winter gaan er 5 vluchten per week. Naar de Canarische eilanden en naar Eerstenrijk. Van het simmer ben dat er 9 per week. Vooral naar de zinnen. Het zijn de meest chartervluchten die het Nederlandse vakantiegangers brengen en heljen. Op een uren riedend van Eelde wijn je oorl miljoen mensen. 400.000 daarvan wijn je in Friesland. Die oorl miljoen mensen maakt je 2,3 miljoen vliegreizen. Maar 4% daarvan vlucht via Eelde. Ja, nou duidelijk, mevrouw Clarisse, 4% maar van uiteindelijk dat hele grote getal. Ja, ben je er tevreden mee uiteindelijk? Nee, daar zijn we op dit moment uiteraard niet tevreden mee. Maar het heeft te maken met het feit dat wij pas eigenlijk vanaf vorig jaar de faciliteiten goed op orde hebben om te kunnen groeien. U gaf het al aan in het filmpje. Die baan is verlengd van heel veel miljoen. Van oudsher een charterluchthaven met vluchten naar de zon, zee en strandbestemmingen. En moest vanwege de baanlengte ook een tussenstop gemaakt worden. En daarmee ben je gewoon niet aantrekkelijk voor het meest gangbare type toestellen, luchtvaartmaatschappijen. Dus met die baanverlenging hebben wij nu alle voorwaarden geschapen om verder te kunnen groeien. Ja. Toch wil ik even naar deze weekend daar een rapport verschijnt van de Noordelijke Rekenkamer dat ja, het is eigenlijk, zij zeggen het is dweilen maar de kraan hier bij Eelde. Met altijd een yield bij en de kans is heel iets dat Eelde zelfs winst maakt zal. Die kritiek die kwam dus deze week nog een keer, in november weer. Wat doet dat met de plan dit jaar? Nou, we hebben inderdaad ook kennis genomen van de onderzoeken van de SCO.
CEO, die onderzoek heeft gedaan in opdracht van de Noordelijke Rekenkamer. Zeggen dat het wetenschappelijk onderzoek is, maar ja, ik denk toch dat het een beetje pseudo-onderzoek is. Zij hebben gekeken naar ons businessplan, hebben daar een mening op gevormd, maar hebben ons niet gevraagd. Ambitieus binnen. Ja, het is ook ambitieus, maar er is ons ook nooit gevraagd naar een onderbouwing of een toelichting op hoe wij tot deze cijfers zijn gekomen. Maar feit is, je bent van marketing en sales. Dit klinkt net echt lekker. Uiteindelijk verkeep je net dat Flamefield goed mooi, toch? Nou ja, op dit moment hebben we inderdaad een hele bescheiden marktpositie. U gaf het al aan, 4%. 4% vliegt maar bij ons vandaan. En dat heeft puur te maken met het bestemmingaanbod wat wij op dit moment hebben. Sinds de baanverlenging zijn wij overigens fors gegroeid. Ook gegroeid in aanbod, in meer luchtvaartmaatschappijen. Ryanair is bij ons gekomen. Corendon is bij ons gekomen. Komend jaar staat ook Arkefly met vluchten. En daar moeten wij dus als Friesen al hier in de tak in. Dan ga ik even naar de vrouw Sinou, jouw Geesje. De vraag wordt gesteld, de Greensland en Drenthe zeggen, nou Friesland moet wat mooi betalen. Want wij hebben dus zo'n soort... Just dat hè? Nou, ik vind het een moeilijke materie. En de vraag is een beetje van, het is een beetje kip en ei, hè? Van, moet er eerst meer aanbod komen. Ik vlieg nooit van Eelde. Ja, te beperkt aanbod. En dat is 16 burger, dat is nog volle dichterbij. Ideaal, het moet dichtbij, auto makkelijk parkeren. Maar mijn hart de mem door het wel. Maar ja, die gaan dan een week of 3 of 4 jaar. Nou ja, dan is het 1 keer weekskist naar Gran Canaria vliegen en bij Bron. Nou, dat is prima te doen. Maar als je een week vakantie hebt, dan binnen dus beperkt. Te min vluchten. Ik heb even zien op de site. Joet gaat er helemaal net als Flint u voort. Nee, klopt. En juist direct net. U heeft aangegeven ook correct in de winter 5 commerciële vluchten per week. Vliegt wel meer bij ons vandaan, want we hebben ook lesverkeer en een hoop ander verkeer. Maar 5 vluchten, dat klopt. Maar de vraag is dus, als wij de yield instekken willen als Friesen, want dat is kennelijk nodig, wat krijgen we ervoor waarom? Daar krijgt u een luchthaven voor die van en voor de regio is. Wij hebben ons ambitiedocument eind november gepresenteerd. Dat hebben we ook niet voor niets als titel gegeven, Werelden verbinden. Wat wij willen is de wereld naar Noord-Nederland halen en Noord-Nederland naar de wereld brengen. En dat willen we doen door groei op verschillende segmenten. In het chartersegment waar we nu sterk in zijn. De vakantievluchten dus? De vakantievluchten, het low-cost verkeer. Maar ook wat we graag willen is een verbinding met een hub. Een internationale overstapluchthaven waarvan je met 1 korte overstap naar de hele wereld kan en vervolgens eigenlijk ook de hele wereld hier naartoe brengen. En dat is denk ik ook iets waar heel Friesland van kan profiteren. Maar is het dan zo dat je aan zijn vliegtuigen vol mooi Spanjaarden, Italianen, neem maar op, hier naartoe komen om specifiek naar Friesland te gaan? Wat denk je? Ik zie ze nog net komen. Nee. Maar het punt is ik een beetje van, ik ben altijd een optimistisch type, hè, dus want puur economisch beschouwen, ja, dan ben ik het eigenlijk wel eens maar de onderzoeksbureaus van, ja, het kost een hoop geld en wat levert dus op. Maar aan de andere kant is het wel, hier kan ik zeggen van het is een zaak van algemeen belang dat Noord-Nederland zijn eigen vliegveld heeft. Dat is toch prachtig? Ja. Dat is toch prima? Dus en die markt is heel ingewikkeld en er is al je bijvoorbeeld die lage kosten maatschappijen, die spiel ik al die vliegveldmachines uit. Dus dan zeg ik van ja, dan moet je gewoon van nu in het kasteel en. Maar hoe stoot nou, wat zou nou die advies wezen? Daar zit er in het toerisme in een gebied. En deze mevrouw van nou, zak je die Friesen erbij krijgen, maar dan wel. Ja, dat is lastig om te zeggen, maar er moet gewoon meer aanbod komen. Het moet nog makkelijker wezen en dan is de particuliere markt. En ik denk dat voor zakenreizigers ook heel belangrijk is dat ze als zakenreiziger van Schiphol vliegen, dan ga je vaak een nacht van tevoren voet. Je wordt door de man of vrouw erheen gebracht, want het parkeren is smoorduur. Je wil net in de file staan. Dus als dat al je rekkerst, ja, een soort ideaal wezen met kofferke op Eelde. Ja. Die mas heeft jou. Maar hoeveel zakenmensen ben je die in Friesland en Greensland, Drenthe
heel vaak erop uitgaan? Nou, dat zijn er heel erg veel. Het Noorden kenmerkt zich door een heel groot gehalte midden- en kleinbedrijf. We hebben 6900 MKB'ers in Noord-Nederland met meer dan 10 medewerkers. Ja, die doen handel met de bollen in de streek. Ja, en uiteraard zitten daar niet alleen maar internationaal actieve ondernemers bij, maar ze zijn er wel. En waar wij vorig jaar heel erg mee bezig zijn geweest om die data te verzamelen van bedrijven die internationaal actief zijn. En op dit moment hebben wij van 160 grote bedrijven in het noorden reisgegevens. We weten waar ze naartoe vliegen. Maar dan is een voorbeeld. Wat voor bedrijf zie je hem? Nou, bijvoorbeeld, we zouden heel graag de reisgegevens van Friesland Campina willen hebben. En dan? Op het moment dat wij weten, die gaan bijvoorbeeld 200 keer per jaar naar Londen toe. Wij zijn bezig met een verbinding op Londen tot stand te brengen. Dan kunnen wij met die bedrijven, dus onder andere met Friesland Campina, maar ook met de andere bedrijven waarvan wij weten dat ze veel gebruik maken van Londen als eindbestemming, kunnen wij om tafel gaan en zeggen, kijk, dit zijn de bedrijven die daar gebruik van gaan maken. En dan kan de luchtvaartmaatschappij ook afspraken maken. Dan kunnen er afspraken gemaakt worden over tickets. Universiteit Grains, congressen, symposia. Nou ja, culturele haardstad. Dat zo'n toch wel kansen. Ja, culturele haardstad is belangrijk. Toch, voordat we afsluiten, wil ik graag van jou weten, is het... wat heb je nog voor instrumenten om je Fries en toch wel een gruts volkje om die mooi te krijgen om dat Fleenfield zitten te zien, zeg maar, dat ze daar echt fan van worden, dat ze erheen gaan. Dan moet je toch wel meer komen dan alleen in Gran Canaria en Tenerife. Nou ja, we hebben ook wel meer dan Gran Canaria en Tenerife. En met de komst van Ryanair hebben we ook ander aanbod. Waarmee je ook ziet dat er dus ook mensen vanuit Spanje daadwerkelijk naar het noorden kunnen komen. En ook maar nog net door? Nee, die doen het al wel. Alleen dat is op dit moment nog mondjesmaat. Want daar begint het al mee. De bekendheid van Noord-Nederland als bestemming is in Spanje nog niet zo bekend. Nee. Dus daar zijn we ook met de marketingorganisaties mee bezig om daar bekendheid aan te geven. En te zorgen dat er meer Spanjaarden hier komen. Maar dan begint het al, bekendheid. Je moet de mensen in de eigen taal aanspreken. Het moet geboekt kunnen worden in het Spaans. Als ze op de luchthaven komen, moeten ze heel snel naar een bestemming kunnen. Er is bijvoorbeeld nog geen directe busverbinding naar Leeuwarden. Nee. Om maar een voorbeeld te geven. Ik zit eigenlijk een beetje als een kruidenierszaak. Hè, dit is in die naar de supermarkt. Maar de spaarformule, die overleeft naar wol. En ik in Griep, die win je vorige week. En zo zal Eelde zich volgens mij de komende tijd onderscheiden moeten. Okay, je moet er creatief wezen. Dat is denk ik de conclusie hier. Succes ermee. Heel creatief. Ja, dank u wel. Okay. Ja, dit weer voor jongens op je Facebook-site en Twitter voor meer informatie. En voor nou nog een hele noffelijke jong verder.